tom en groter die de hekker. Ik heb alles wat ik wens, ik kan mijn maat die hij optrekken. Dat is haar taal. De beul is ervoor. Hey, hoor. Hoor? Die is er. Oude Anne. Hoe? Mijn dorp aan het kanaal. Heeft Roedrum. Katinka Polderman wordt in 1981 geboren in het Zeeuwse dorp Seerabtskerke. In 2005 wint ze overtuigend het Leids Cabaret Festival. Sindsdien toert ze door het land met haar eigenzinnige cabaretvoorstellingen. Mijn liefje had een ander en ze was lelijker dan ik. Op een stormachtige dag ontmoet ik Katinka op de dijk bij Ierseke. Wat een mooi plaatje. Ja. Zo jij hier op een bankje aan het water. Jij woont niet in Zeeland, hè? Nee, ik woon er niet meer. Ik heb 17 jaar in Zeeland gewoond. Ik ben geboren en getogen. En nu woon ik in Den Bosch. Oké. En wat heb je nog met Zeeland? Ja, ik voel wel dat ik er vandaan kom. Je voelt dat je er vandaan komt? Ja, ik voel wel dat ik er vandaan kom en dat ik hier hoor. En dat wordt wel sterker naarmate ik langer weg ben. Dus ik hecht wel waarde aan het dialect en aan de... Ja, aan de, bijvoorbeeld die Zeeuwse sieraden en de mentaliteit en de natuur. Maar hoe ging dat vroeger bij jullie thuis? Want spraken jullie Zeeuws? Nou, mijn vader en moeder die spreken onderling Zeeuws met elkaar. Nog steeds? Nog steeds. Mijn vader spreekt Zeeuws tegen mijn broertje en mij. Want die spreekt eigenlijk alleen maar Zeeuws. En de rest van de familie spreekt Nederlands tegen de kinderen. Maar praat je vader wel Nederlands of helemaal niet? Heel af en toe met hele grote tegenzin. Maar hij spreekt zelfs als hij een Pool tegenkomt, spreekt hij nog Zeeuws. En dan zegt hij, ja, dat versteer je ook al. En dat is dan ook zo. En jij zelf? Heb jij Zeeuws gepraat vroeger? Nee, ik heb nooit... Ja, is voor de grap. Als je een grapje zegt en dat dan in het Zeeuws. Maar ik heb nooit met vrienden of familie Zeeuws gepraat. Nu zeg je, ik ga er weer meer naar verlangen. Wat is Zeeuws voor jou dan? Ze zeggen wel eens Zeeuwse klei zuigt. Of klei zuigt. En dat merk ik wel. Dat ik toch wel verknocht ben aan Zeeland. En dat ik hier echt hoor. Dat ik hier echt vandaan kom. Nou heb je nooit Zeeuws gesproken. Maar je kent dialect wel, toch? Ja, ik heb bijvoorbeeld bluesliedjes, authentieke bluesklassiekers in het Zeeuws vertaald. Oké. Okay. En die ging dan wel door de spellingscontrole bestaande uit mijn ouders. Okay. Om kleine aanpassingen. Maar de tongval heb ik natuurlijk wel. En ik spreek het ook wel. Katinka neemt me mee naar Rinus van Stee. Een oesterkweker die typisch Ierseke spreekt. Maar eerst krijgen we een lekker oestertje. Zo, ja, maar ik lust dat helemaal niet. Als jij het doet, doe ik het ook. Nou, ik vind dat een goede idee. Hoe klinkt het Ierse kus? Hoe klinkt het Ierse? Platte zeugen, weet je wat dat is? Een platte zeugen? Een platte zeugen? Een mosseltje. Een platte zeugen. Zijn er ook uitdrukkingen? Kop als een slagger, dat vind ik een mooie. Een slagger, dat is een platte hamer. Maar mijn opa zei altijd als hij hoofdpijn had, hoster, kijk, kop als een slagger. Ik neem aan dat jullie het ook belangrijk vinden dat het dialect blijft bestaan. Ik vind het sowieso heel erg belangrijk. Wat is je moederstaal? Is het gevoel ook? Dat denk ik dat er wel mee te maken heeft. Het heeft toch wel een bepaalde waarde eigenlijk. En het verloochent je afkomst niet. Als ik Zeeuws hoor, dan weet ik wel van, nou ja, ik ben thuis. Dat is erin van mien. Dat. Dialect is het gevoel van thuis zijn, dicht bij jezelf. Daarom kun je je emoties goed uiten in die taal. Erg belangrijk als je een lied of een gedicht wilt schrijven. Is dat voor elk dialect even makkelijk?
Schrijver en dichter Rien van den Berg spreekt Fries en Urkers en weet hier dus meer van. Nou, ik liet het hier niet op nog gaan. Hier, Abert, kijk eens. Abert, ruik eens. Hoe is hier in de mond? Zo. Hier lekker. Hier. Spitter. Rien, ik hoor hier allemaal woorden. Ik hoor heid, mem. Nou weet ik dat is in het Fries. Papa, mama. Papa, mama. Maar ik hoor je ook zeggen moot. Moot. Wat is moot? Maat? Vriend. Ja. Oh, vriend, ja. Vriend, maat, kamer, ja, makker. Oh. Ja. Hij is Urkers. Oh, Urker. Oh, dat Urkers. Is Urkers. Dat is weer Urkers. Ja. Maar dat betekent ook meer dan in het Nederlands betekent dat echt vriendschap. Ja, maar als je mekaars maat bent, dan, nou, dan kan het niet meer stuk. En ik hoor ook lekkere. Ja, lekkere. Dat, is ook dat hoor ik jou zeggen. Jij zegt lekkere. Ik denk, nou, heeft ze nou tegen mij. Ken je net. Nee, wat is lekkere dan? Ja, dat is... Lekker opeten. Nou ja, koosnaam voor lekkere lieve schat, denk ik. Zoiets? Ja. In het Nederlands is dat een soort... Lekker bijna ding. Plat. Bijna erotiserend woord, zeg maar. Ja. Dat heeft het in het Urkers totaal niet. Als ik tegen Jacqueline lekkere zeg, dan betekent dat echt van... wat ben je toch eigenlijk een leuk mens? Wat praten jullie dan nu eigenlijk hier thuis? Want ik hoor Nederlands, ik hoor Friese invloeden en ik hoor Urkers. Ja, dat loopt allemaal door elkaar hier. Ja? Dat is een prettig zootje. Maar snapt dat kleine prettige zootje dan ook een beetje wat jullie daarmee bedoelen? Wanneer ze wat... Ja. Mooi, hè? Ja, je geniet daar echt van, ja, hè? Ik vind, taal is zoiets moois. Maar doe je dat, ben je daar ook heel bewust mee bezig om die taalinvloeden allemaal gewoon ook hier in het gezin levend te houden? Zeg maar? Nee, dat gebeurt dat niet. Stel, je wordt boos op een van de kids. Wat dan? Schakel je dan in een andere taal over, of niet? Ja, soms. En dat is... Dat, ik weet niet wat dat zegt over het Fries, maar dat is dan vaak Fries. Nou ja, dat heeft natuurlijk met de emotie te maken. Ja. Ja, dat, en dat, dan, dan is het vaak... Het Fries heeft een heel lekker woord voor oprot. Wat dan? Opdonderen. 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 Dat is echt van... En nou ben ik jullie echt spuugzat. Wegwezen. Uit mijn buurt. Ja. Rien gebruikt thuis dus alles door elkaar en vooral Fries als hij boos is. Maar wat doet hij als hij een gedicht schrijft en dus zijn gevoel wil laten spreken? Wat is de taal van zijn diepste emoties? Als ik echt emotioneel heel dicht bij mezelf wil komen, dan gaat het dus door een gedicht te schrijven. Mijn eerste taal is natuurlijk toch Nederlands. Mm-hmm. Maar als ik bepaalde dingen wil zeggen, ja, dan moet ik ze echt in het Urkers zeggen. Ja? Ja. Als ik je zie koemen, een zonnelicht in je ogen, dat ik dan koud word en warm tegelijk. Weet je dat wel? Als mijn hand voorzichtig over je lichaam loopt en dat die dan verdwalt en thuis komt tegelijk. Weet je dat wel? Als ik je zie weggaan met tegenzin, nog een poes. Dat ik dan vol ben, vol van jou en tegelijk nog maar voor de helft bestaan. Weet je dat wel? Weet je dat wel? En als je dat al weet, vind je het dan goed dat ik het nog een keer vertel? Als je dit in het Nederlands gaat vertalen, dan hou je maar de helft over. Dan hou je niet dat over waarom ik het gedicht geschreven heb. En dat waarom ik het gedicht geschreven heb, dat hangt aan het dialect. Het hangt echt aan het Urkers. Dankjewel. Katinka zingt meestal niet in het Zeeuws, maar in het Nederlands. Kan ze daar beter haar gevoelens in kwijt? Ik loop samen met haar op de markt in Goes op jacht naar het echte Zeeuws. Ken je zelf eigenlijk nog zo'n uitdrukking? Een Zeeuwse uitdrukking? Een Zeeuwse uitdrukking? Nou, ik vind zelf de uitdrukking van... Oh jong, het is geen tarwehoest. Die vind ik heel mooi. Het is geen? Het is geen tarwehoest. Dus het is geen tarweoogst. Tarweoogst. Want vroeger, als dan het tarwe moest worden geoogst, dan dat mocht niet als het regende. Dat moest allemaal voor de regen gebeuren. Snel. Dus als er iemand heel veel heel haastig doet, dan zeg je, jong, het is geen tarwehoest. Met andere woorden, wat doe ik een beetje rustig aan. Ja, wat is nou typisch Zeeuws om te zeggen? Ja, je kan natuurlijk ook zeggen, kijk, op een gegeven moment, kijk, de kacheltjes lopen op een dik. Sorry? De kacheltjes lopen op een dik.
De kacheltjes lopen op een dik. Op den dik. Op den dik. Ja. De schapen lopen op de dijk. Ja, nee, zo is bijna. Ja. Veulentjes. Oh, de veulentjes. Oh, de veulentjes. Ja, hey. Kacheltjes. Ik ben nu wel benieuwd naar een blues in het Zeeuws. Was zat ik in een trein en prot wat me een Amsterdamse vent. Ik hoort het om me over mensen van tv die al hem kent. Ik zeg goed voor jou, mijn luister nu, want ik heb ook iets lekkers. Ik heb toch een streepje voor op jou, mijn maat die jij al trekkers. Ze rooien peen van het land lossen, ze vrachtje zand. Ze raad er niet uit te rijden hoor in Durp. Voor haar mensen moet het om en groter die er hekken. Ik heb alles wat ik wensen kan, mijn maat die jij al trekkers. Mijn maat die het al trekkers? Mijn maat die jij al trekkers. Al mijn vrienden hebben een trekker. Ja. Ja. Je zingt nu in het Zeeuws. Ja. Dat doe je normaal gesproken niet. Nee, normaal gesproken zing ik in het Nederlands. Waarom? Waarom zing je nooit in het Zeeuws dan? Nederlands ligt voor mij meer voor de hand. Omdat dat de taal is waarin ik spreek, waarin ik me uitdruk. En waarom dan nu toch in het Zeeuws? Omdat bleek dat die bluesnummers zich heel goed laten vertalen in het Zeeuws. Het past heel goed, want die blues, die oude bluesklassiekers, die Mississippi blues, dat is echt van de arme negers die allemaal net uit die plantages kwamen of er nog op zaten. Dus er zit heel veel slang in, heel veel spreektaal. En het dialect is natuurlijk ook bij uitstek een spreektaal. Dus dat liet zich heel makkelijk vertalen. Hoe vertaalt zich dat dan? Want zijn de woorden die je in het Zeeuws hebt ook zo één op één te vertalen dan? Nee, dat niet. Dat niet. Het is sowieso dat ik wel eens een klein omweggetje moet nemen. Omdat je van Engels naar Nederlands toe ook al sowieso moeilijk zit. Ja. Maar In de blues gaat het ook heel veel van over mijn schat of mijn lieverd. En in het Zeeuws, je kan zeggen lieven, maar dan houdt het eigenlijk al gauw op. Je kan... Is dat het enige lieve woordje dan? Nou, ik heb er heel lang over nagedacht. Want het is natuurlijk niet leuk om in elk liedje steeds maar lieven te zeggen. Je wilt toch een synoniem hebben? Maar er zijn in het Zeeuws honderden manieren om elkaar de huid vol te schelden. Maar als je wil zeggen van ik mag je graag, ik vind je aardig, ik vind je lief, ik hou van je. Dan kom je toch klem te zitten. Want er zijn geen woorden voor schatje, duifje, hondenponnetje, weet ik het allemaal. Nee, nou ja, lieven. En je kan natuurlijk wel zeggen mijn lieve bolusje of zo. Maar eigenlijk zeg je daarmee dat er sowieso in het dialect weinig positieve emotie zit dan. Nou, het is de volksaard. Doe maar gewoon. Dat denk ik hoor. Ik denk dat het is doe maar gewoon. En we gaan ervan uit dat we van elkaar houden. En we laten dat op andere manieren blijken dan door het de hele dag te roepen van ik hou zo van je. Katinka twijfelt tussen Nederlands en dialect. Iemand die juist helemaal voor zingen in het dialect is gegaan en er zelfs groot mee is geworden, is Benny Jolink. De Achterhoek is zijn thuis en het Achterhoeks is zijn taal. Ons eerste officiële optreden op Hemelvaartsdag 1975. Engels liedje gezongen. Op derde, vierde nummer was een blues. Heel lang blues intro. Nou, dat deed je alle bands toen. En de eerste zin. Ik zat laatst te drinken op de play. En ik ben als een idioot, maar duurde wel een uur of twee. Ik zat laatst te drinken op de play. En drinken is schijten. Toen veerde iedereen overeind. Toen dacht ik, wacht even. Oh god, dat dat zo'n effect zou hebben. Maar dat had ik zelf eigenlijk helemaal niet verwacht. We hadden wel teksten in het Achterhoeks. Maar dat vond ik, ik zag niet in zelf amper in wat daar bijzonder aan was. Ik zei, dat doen we gewoon. En ik kwam van een kunstacademie en daar leer je dat je nooit moet naapen. Je moet oorspronkelijk zijn. Wie ben ik? Waar sta ik voor? Dat kwam uit mezelf, uit mijn gevoel. Maar ja, ook dat het bedenken van de naam van zoiets. Ja, doe maar normaal, dan doe je al gek genoeg. Want het moet steeds gekker toen. En de glitterrock kwam op en de disco kwam op. En daar was normaal eigenlijk een protest tegen. Dus we waren 2 jaar voordat de punk bestond, speelden wij eigenlijk een soort boerenpunk. En de rest is geschiedenis. Ja.
We hebben nooit de Achterhoek gepromoot. We hebben altijd het platteland gepromoot. Mijn beide opa's waren boer. En alle jongens uit de band waren van boerenafkomst. En zijn opgegroeid tussen de boeren. Dus het plattelandssfeer en leven. Dat werd door ons naar voren gebracht. En plattelanders waren altijd een beetje terughoudend tegenover de stedelingen. Ja, een beetje een minderwaardigheidscomplex. En daar hebben wij heel wat aan bijgedragen. Dat minder werd. En dan kan je dus alle provincialen van Nederland, die vonden dat geweldig. Waarom zijn er volgens Benny tegenwoordig steeds meer bands en artiesten die in dialect zingen? Ik denk zonder op te scheppen dat het door normaal is geworden om in het dialect te zingen. Ik denk dat die mensen er één voor één allemaal achter zijn gekomen dat je je eigenlijk beter kan uitdrukken. En zeker in de muziek, in het dialect. Dan in het algemeen beschaafd Nederlands. Ik zeg altijd, het Nederlands is net als het Duits geschikt voor politieke en wetenschappelijke discussies. Maar als je je gevoel wil uitdrukken, dan is elk dialect beter dan het ABN. Zo, dat is duidelijke taal. ABN, ofwel standaard Nederlands voor officiële en ambtelijke zaken. En dialect om je emoties te kunnen uiten. En wat is er nou emotioneler dan een bruiloft? Nicole en Ruud Bijker trouwen vandaag daarom in hun eigen dialect, het Drents. We trouwen in het Drents omdat mijn ouders mij in het Drents hebben opgevoed. Ook wel Nederlandstalig, maar gewoon, het is hun spreektaal. En dat vinden wij heel speciaal, omdat ook eens een keer wat anders dan een ander. Om dat in het Drents uit te voeren. De taal zelf vinden wij mooi. En nou goed, als je alles bij elkaar optelt, waarom zou je het niet doen? Zo'n kans krijg je maar één keer. Toch wel een beetje gevoel van thuis. Ja. Dat we toch ook naar ons hele leven wonen. Ja, dan wil ik het ook zo graag. Het is wel iets wat ik heel mooi vind. Te beloof je getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat heeft verbunden. Wat is daarop uw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Westerveld in naam der wet dat het huwelijk tussen Ruud Bijker en Nicole Noorman besloten is. Wat mij betreft, Ruud, maar je vrouw een dikke smok geven. En dan willen wij graag hem voor klam. Ik ben met Katinka op weg naar haar ouders. Haar moeder sprak Nederlands tegen de kinderen en haar vader Zeeuws. Waarom deden ze dat? En hoe was het voor Katinka om zo tussen Zeeuws en Nederlands op te groeien? Ja, toch wel, hè? Boerderijschool. Dag. Ja, Jan Polderman. Johan, want jij praat gewoon Nederlands en u praat Zeeuws. Ja. Hoe is dat dan voor u dat Katinka geen Zeeuws praat, maar Nederlands? Nee, dat maakt niet uit, want mijn zoon deed dat ook. Dat was allemaal aan de tafel zaten. Older spraken Nederlands. Ik Zeeuws er tegen. Ons tussen ons bijen deed hem ook in het Zeeuws. Maar zij sprak weer Nederlands tegen de kinders. Maar had u het niet leuk gevonden als Katinka ook Zeeuws had gesproken? Nee. Nee? Nee. Dan kan je in Nederland niet meer raden natuurlijk, al je altijd Zeeuws lult. Maar als u met uw eigen dochter praat, die dan ABN praat? Ja, dat kan me wel volgen, jongens. Ja, kunnen elkaar ook begrijpen. Ik vind het ook niet echt een andere taal, want De volgorde van woorden blijft hetzelfde. Dus het is vrij simpel te vertalen. Maar ja, je moet de woorden kennen. Maar het gevoel, wat je vader ook aangeeft, is wel anders. Ja, het is wel een andere klank. Schept dat afstand, vraag ik me dan af. Is dat een andere manier van communiceren dan wanneer Katinka ook in het Zeeuws zou praten? Nee.
Nee, nee totaal niet. Dat ben me zo gewend. Die praten natuurlijk van, ja, kleinste ven, Nederlands. Vinden jullie het ook belangrijk dat die taal blijft bestaan? Dat denk ik niet, ja, heel belangrijk is, want als je 3-4 generaties verder bent, dan wilt er geen niet in Zeeuws mee. Nee? Nee, dat geloof ik niet, hoor. Het is niet net als een tupmusje die je kan bewaren. Het is niet als? Als een tupmusje. Een tupmusje? Een tupmusje. Wat is een tupmusje die je kan bewaren? Ja, wat is dat? Die boerin vroeger, die had van die mooie mutsjes. Ja. Oh, zo heet Kleverdraad. Die dingen. Ja, ja, ja. Dus ja, dat laat je in de kast, maar taal niet, hè? En wat vindt u? Is het belangrijk dat die taal blijft bestaan, dat dat doorgegeven wordt? Ja, omdat het iets van thuis is. Iets waar je je prettig bij voelt. Ja, iets van de cultuur en iets van vroeger. Ja. Ja. En in die zin vind ik het ook heel leuk dat Katinka af en toe liedjes in het Zeeuws zingt. Ik vond een kaart te lang bewaard. In mij een kerk een karmipet. De strevalje van Kobrim. Heette mij een bak niet biks. Dinke joe zei het glad niks. Met is weer ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was. De boerenhuisjes in de klas. De boogert mij zijn hoekjes. Het gemeentehuis mij de pitterbie. Het stoomtreintje bij van de vrie. De schipjes en de tjoekjes. En zag ik de meidoornichtjes steen. Ik was nog jong en wist niet beter. Als dat het nooit voorbij zou heen. Heel mooi. Mooi. Dankjewel. Dankjewel. Ja, jochie.